Minister van Onderwijs Marylin Alcalá-Wallee maakt zich zorgen om de veiligheid op scholen. Dat zei ze gisteren tijdens de behandeling van de begroting 2020 in het parlement. Daarbij noemde ze specifiek dat bendes tegenwoordig op Curaçao niet alleen actief zijn in sommige wijken. Ook scholen hebben steeds meer last van jeugdbendes die jongeren proberen te beïnvloeden. De minister noemde dat een gevaarlijke ontwikkeling. Minister-president Eugène Ruggenaat zei gisteren tijdens een persconferentie dat het steeds beter gaat in het overleg tussen de internationale Clash Group en het Project Management Team dat namens Curaçao onderhandelt over de overname van de raffinaderij vanaf 2020. Een paar weken geleden stonden beide partijen nog heel ver uit elkaar. Nu komen ze steeds dichter bij elkaar en dat maakt de kans op een akkoord voor het eind van het jaar steeds groter, aldus Ruggenaat. Volgens minister-president Eugène Ruggenaat is de kans groter geworden dat Venezuela binnenkort weer de grens met Curaçao zal openen. Dat zei hij gisteren tijdens een persconferentie. De afgelopen periode is er meer contact geweest tussen Curaçao en PDVSA, het staatsoliebedrijf van Venezuela, zal ook in 2020 nog actief kunnen zijn bij de raffinaderij voor een transitieperiode. Dat maakt de contacten tussen Curaçao en Venezuela er alleen maar beter op, aldus de minister-president. Verschillende vakbonden gaven gisteren een persconferentie waarbij ze aangaven het niet eens te zijn met uitlatingen van sommige ministers in de media over ambtenaren. Frensel Josefina van de Centrale Commissie van Vakbonden riep gisteren de ministers op om zaken rond ambtenaren eerst met hen te bespreken voordat ze naar de media gaan. Volgens hem zorgt dat voor veel irritatie op de werkvloer. Ook aandacht in de extra voor de 2 opgeblazen pinautomaten. Een geldautomaat aan de Caminda Hensny Meulens werd gisterochtend opgeblazen en rond dezelfde tijd ook een machine aan de Jan Noordanweg. Er is echter bij beide machines geen geld gestolen, zo weet de extra te melden. Wel zijn er 2 gestolen auto's gevonden die bij Bunnenbaai zijn achtergelaten en ook in brand zijn gestoken. De politie onderzoekt de zaak. Deze week ook aandacht voor de verkeerssituatie in Santa Rosa. Die lijkt met de dag erger te worden. Elke ochtend staan er lange files rond de kerk van Santa Rosa. Er zijn verschillende aanpassingen in het verkeer gemaakt, maar die hebben de situatie alleen maar erger gemaakt. Ook houdt niet iedereen zich 's ochtends vroeg aan de verkeersregels, zo lijkt het. De politie heeft aangekondigd 's ochtends vaker te gaan controleren in het gebied. De Amerikaanse senator Marco Rubio heeft afgelopen donderdag in de Amerikaanse Senaat gewaarschuwd voor illegale goudsmokkel vanuit Venezuela. De extra schrijft er vandaag over, omdat Rubio ook Curaçao, Aruba en Colombia noemt als landen die een kwalijke rol in deze smokkel spelen. Hij vindt dat er meer controle moet plaatsvinden om smokkel van goud in Amerika tegen te gaan.